Het reces in Den Haag staat op het punt van beginnen en dus sluiten we het politieke jaar zoals gebruikelijk af met de Babbelbox-vraag. Wat gaat u doen met de kerst? Ik ga om te beginnen heel veel studeren, want... Saai. Ja, nou nee, ik ben blij dat ik weer wat boeken kan lezen, want gewoon door het jaar zit dat er weinig in. Maar dat moet dus constant maar dat communistische, dat is dus niet gewoon lekker eten en lekker drinken. Oh, jawel, jawel, zeker wel. Ik ben een uitstekende kok, zoals u weet. Dus weet ik helemaal niet. Zou ik dat nou moeten weten? Nou ja, dat had u kunnen weten. Had u kunnen weten. Hoeveel herten gaan er doorheen met de kerst? Hoeveel worden er geslacht en hoeveel ram jij er zo achterover? Nou, ik heb... De cameraman houdt het niet meer, dus we hebben wel een klein probleempje zo meteen. Moet hij plassen? Nee. Hij schiet in de lach, dat gebeurt niet zo vaak. Maar jou niet? Dat doe ik zelf wel. Ik heb wel een hele mooie haas in de vriezer liggen. Daar gaan we een mooi hazenpepertje van maken. En ja, wie weet wat er nog bij komt. Doe jij dan ook nog iets spannends met de kerst? Wat had je in gedachten? Dat lach je. Ja, nou ja, gewoon skiën van een zwarte piste af. Dat alleen skiën? Vind ik vrij spannend, ja. Niet in een leuk lingerie setje onder de kerstboom. Nee. Zie ik dan bij jou nog wel voor me. Nee, een beetje... Haringhappen. En dan krijgen we oud en nieuw straks, hè, het moment om 12 uur. Heb u dan ook dat u dan rond die nacht, zodat u er ook een keertje weer een keertje op mag? Ik heb in de nacht van oud en nieuw, gaan we altijd met vrienden... Nee, dat u erop mag. Dat u er een keertje extra op mag. Die vraag moet je maar een andere stellen. Ik hou me liever bezig hier met de mooie dingen. U bent toch ook mens? Je bent toch ook een man? Absoluut. Nou, ik zeg nou, Rutger. Ja! Dan zeg ik, Rutger, hele mooie, intieme dingen ga ik niet met jou delen. Nou, dat mag. Nou, fijn dat het mag. Uw goed recht. Heel mooi. Fijne kerst, hè? Dankjewel. Jij... Geniet ervan. Jij ook. En de kijker, die vergeet je. Oh, ja, kijkers ook allemaal. Dat is echt niet onbelangrijk, hoor. Nee, zeker niet. Allemaal hele fijne kerst. Nou, fijne kerst. Ja, ik wens u hetzelfde. En ook alle kijkers natuurlijk. Leuk. Doe maar even. Ja, een fijne kerst en een buitengewoon goed 2014. Ook al wordt het als gevolg van... Geen politiek, hè, nu? Nee, we doen met kerst doen we geen politiek. Goed, fijne kerst. Alle goeds, fijne kerst, ondanks dit kabinet. Jullie zijn eigenlijk best hele fatsoenlijke mensen, al zou je dat niet altijd zeggen. Zullen we nu ophouden? Ik wens je een hele goede dag. Fijne kerst. Fijne kerst.